Tegelfabrikant Koninklijke Moza opende op 30 november 2012 een nieuw distributiecentrum op Maastricht-Agen Airport. In de maanden hierna werd de voorraad overgebracht en was het 24.000 vierkante meter grote DC nog voor de carnaval volledig operationeel. Midden in de verhuizing namen wij er een kijkje en vroegen Moza naar de reden van deze imposante nieuwbouw. We willen investeren in groei. Daarvoor hebben we een ander soort magazijn nodig dan dat wij hadden. Dit magazijn biedt ons veel meer flexibiliteit voor de soorten producten die we hebben en ook voor de groei op langere termijn. Het aantal formaten van tegels is enorm gestegen. We maken nu ook veel grotere formaten dan dat we een aantal jaar geleden deden. En die vergen andere behandelmethodes met opslag. Dit DC hebben we ontworpen in brede gangen laagbouw. En het andere DC, dat was smalle gangen hoogbouw. Dat is eigenlijk, je kunt hier met normale reach trucks in je operatie doen. En het andere magazijn hadden we hoogbouwtrucks nodig, hele speciale apparatuur. Je kunt sneller werken omdat je meer standaardmachines kunt inzetten in meerdere gangen tegelijk. We werken hier samen met DSV. Het is wel ons DC, we hebben het ook zelf ontworpen. De eigenaar is WDP, dus wij huren het van WDP. En DSV doet voor ons de dienstverlening. Maar verder is het magazijn van ons. Jullie hebben het zelf ontworpen. Wat waren de belangrijkste aandachtspunten? De ruimte voor de groei, de mogelijkheid om zowel blok als stelling toe te passen. In de andere hal hebben we zaken in blok staan, dus op elkaar gestapeld zonder stellingen. De mogelijkheid om daar ook nog stellingen neer te zetten, mocht ons productpakket dat vereisen, is altijd aanwezig. We hebben twee magazijnen om de leverbetrouwbaarheid te garanderen. En wij gaan dan vanuit hier leveren en we blijven leveren vanuit magazijn Bronsum. Wij hebben sowieso een leverbetrouwbaarheid die ver in de 90% ligt voor de productbeschikbaarheid die we hebben. En de leverbetrouwbaarheid, daar bedoelen we ook mee, als door een calamiteit een magazijn zou moeten sluiten, dat het andere magazijn het dan bijna naadloos kan overnemen. Dat is eigenlijk de bedoeling, dat we altijd kunnen leveren. Het is een ontzettend mooi pand. Alleen al het kantoor, als je kijkt naar de tegels die we aan de buitenkant hebben toegepast, is het voor ons ook een hele mooie referentie wat je met ons product kunt bewerkstelligen. Het is een pand waarmee we de komende jaren de groei kunnen realiseren die we willen. Dus u bent er wel blij mee? Ja, ik ben er heel blij mee. Had u het eerder willen doen? Achteraf gezien, ja. Hadden we het eerder moeten doen.